Honderden kerstkaarten kwamen deze week al door de brievenbus bij Stichting De Hoop. Iedereen die de cliënten van de stichting een vrolijk kerstfeest wil wensen, kan nu een kaart sturen. Een aantal jaren geleden bleek dat, eigenlijk dat onze gasten het heel moeilijk vinden. Mensen, ook mensen die op straat leven, het moeilijk vinden om met kerst gewoon de kerst vrolijk door te komen en ook blij erin te zijn. En toen heeft iemand bedacht, laten we aan onze achterban mensen gewoon uit de omgeving vragen, stuur kerstkaarten naar de mensen die in moeilijkheden zitten. En zo is de actie ontstaan. De kaarten kunnen bij De Hoop worden besteld en de opbrengst daarvan is voor de organisatie. Of u kunt kerstkaarten bestellen die wij hebben gekregen en die wij dus mogen verkopen. En de hele opbrengst komt daarbij ook ten goede aan De Hoop. Dus dat kan als een extra optie. Ik hoorde dat ik hier aan mee mocht doen en toen dacht ik in de eerste plek, het zit een beetje ingewikkeld in elkaar. Maar dat valt hartstikke mee. En ik ben zelf ook gast, hè? En ik vind het heel erg bijzonder om te zien dat zoveel mensen kaarten sturen en echt hun best doen om mooie kaarten te sturen en gewoon mooie boodschappen erop te zetten.